De Stichting Surinaams Bijbelgenootschap is een interkerkelijke christelijke organisatie die de Bijbel vertaalt en distribueert. Ons doel is om de Bijbel in verschillende talen te vertalen en tegen een betaalbare prijs beschikbaar te maken voor de verschillende taalgroepen die in ons land wonen. Zodoende is de Bijbel dan ook dichtbij voor hun. Natuurlijk hebben wij ook voor hen die moeilijk kunnen lezen de Bijbel in audiovorm beschikbaar. In 2016 gaven wij de complete Bijbel in Sranantongo uit en in 2018 gaven wij ook in het Surinaams-Javaans de complete Bijbel af. In 2017 zijn wij begonnen met de Bijbelvertaling in Saramakaans en in Aukaans en in 2019 zijn wij gestart met de Sarnami Hindi vertaling. Een Bijbelvertaling komt mede tot stand door het gebed van christelijke medegelovigen en natuurlijk ook door financiële donaties. Bent u misschien nog niet begonnen en wilt u graag meehelpen? Dan wil ik u stimuleren door middel van een Bijbeltekst. Laat me het voor u lezen. Het zegt, iedereen moet zelf besluiten hoeveel hij wil geven. En laat hij dat van harte geven, zonder tegenzin of dwang. God houdt van mensen die met een blij hart geven. Ik ben zeker dat u een blij hart hebt. En u wil zeker ook meehelpen. Daarom vraag ik u om te doneren aan het Surinaams Bijbelgenootschap. Hoe kunt u dat doen? U kunt langslopen aan de Henk Aronstraat nummer 39 of u kunt overmaken op een van de rekeningnummers van de lokale banken. Wilt u meer info? U kunt dan e-mailen naar surfs@sr.net of u kunt ons volgen op sociale media. Dank u wel voor het willen luisteren naar mij en alvast bedankt namens het Surinaams Bijbelgenootschap voor uw ondersteuning. God zegen. En laatst wil ik u nog zeggen, lees, leef en geef de Bijbel.